Nou kijk mensen, dit is het eindproduct. Lekker. Zie je mango, madame Jeanette, met vis. Nou, nu dat de olie een beetje warm wordt is, doe ik wat laurierbraad erin. Ja. Oké, dan doen we de uien bij. En dan wachten we tot ook dit een beetje ja, bruin gebakken is. Niet al te bruin natuurlijk. Hopelijk met peper dan. Wat ik ga maken, ik ga vandaag vis maken. Ik weet niet wat voor vis het is. Ik heb hem gehad van Suriname. Het was al gefileerd. Ja, lieve mensen, soms krijg ik spullen van mensen die ik helemaal niet ken. En die zeggen toch van, hey boyke, dit is iets speciaal voor jou. Maak het en laat me weten. Dus dit is ook zo'n verrassingspakket, noem ik het maar. Ja, ik ken de mensen niet. Mensen sturen me gewoon soms spullen die ik helemaal niet ken. En dan toch kook ik het eventjes. En dan ja, om speciaal voor jullie om jullie mee te laten genieten. Vanuit spullen vanuit Suriname. Ja. Ja. Het is een, het ziet er witachtig uit, witvis. En ja, ik kan niet, het is gefileerd, dus ik weet niet wat voor vis het is. Maar het is wel vis, dat weet ik wel. Ja. Dus, en die gaan we lekker dus maken in masala. Ja, dus in curry. Mango erin. Dus lekker met masala. Ja. Dus we moeten toch een beetje ja, fruiten. Dan kunnen we verder. Kijk, dit is het vis wat ik het eigenlijk over heb. Ik weet niet wat voor vis het is. Het is een beetje witvis. Ik heb hem net in mootjes gehakt. Dus ja, en die gaan we lekker maken. Ja. Kijk, en ook dit heb ik gehad vanuit Suriname. Ja. Gewoon ja, mango in de vries. En ja, kijk maar. Ziet u? Zoals je weet heb ik heel veel neven en nichten. En dit is echt voor mijn neef Wirender. Ja, als je dat hoort, dan weet hij meteen wie ik bedoel. Volgens mij is hij nu verhuisd naar Goes, ergens in Zeeland. Maar oké, maar vroeger toen hij nog klein was, kom je nog wel eens bij ons. En dan zei hij nog tegen mij van, bye, ik weet nog een mop. Dus, want hij is mijn neef natuurlijk en ik ben de oudste. Dus ja, dus vandaar. Nou, oké. En de mop die ging zo van, er komt een konijn naar de bakker en zegt, hey bakker, verkoopt die worteltjestaart? De bakker zegt, nee, die verkoop ik niet. De volgende ochtend, of de volgende dag, komt de konijn weer en dan zegt hij weer, hey bakker, verkoopt die worteltjestaart? Zegt hij weer nee. Nou, weer konijn weg. De derde dag komt de konijn weer en zegt hij weer, bakker, verkoopt die worteltjestaart? Ja. Of de bakker weer zegt van nee. Nou, konijn weer naar huis. De bakker die denkt van je mag vis van de konijn is al drie keer geweest. En ik heb hem 3 keer nee moeten verkopen. Laat ik dit keer eigenlijk een taart maken. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Ja, dus bakker gemaakt, een mooie taart, een mooie worteltjestaart. En dan komt het konijn weer. Hey bakker, koopt die worteltjestaart. En zegt die bakker, ja hoor. En weet je wat die konijn zegt dan? Vies hè? Dat ding heb ik zo vaak moeten horen van hem. Zo vaak. Dat ik het nooit meer zal vergeten. Ja. Dus vandaar. Oké, nou nu begint de ui een beetje glazig te worden. Doen we er knoflook en peper bij. Ja. En die gaan we dus ook mee. En als je met peper werkt, mensen, ja, let erop dat je je handen goed wast. Want ja, Surinaamse peper is echt heel scherp en het brandt gigantisch.
Vooral rondom je ogen, hè, je mond. Ja, waar het huid een beetje dun is, ja, brandt het super. Oké, nou, is dat aan het bruin worden? Ja. Ja man, dat is de laatste masala van deze, vond ik echt lekker. Maar ja, helaas, die man die reageert niet. Kijkt er iemand anders die ook iets gesponsord wil hebben, dan ben ik, nou laat me weten. Neem ik wel contact op. Ja. Nou, het is middag zat. Lekker bruin bakken. En het, echt geloven mensen, dit ruikt al heerlijk. Echt. Even de masala bakken, dat hoort erbij. Sommige mensen pakken het niet. En dan merk je toch aan het gerecht dat het wat minder is. Laat hem eventjes even bakken. En dan doen we zo meteen een beetje water bij. En bak je masala niet te lang, want anders wordt het heel bitter. En dan is het niet te eten. Dit is het pasta wat ik zo meteen nodig heb voor het vis. Nou, doen we de vis in. En dan gaan we die eventjes draaien. Een zacht vuurtje gezet. Het moet wel even iets hoger. Maar oké, dan gaan we zo meteen, als we het eten, gaan we weten. Ja. Eet het en je weet het. Ja toch? Dat zeg ik altijd. En dit laten we dus even een beetje, ja, even sudderen. En trouwens mensen, weet je nog, vorige keer had ik ook een vis gemaakt, hè, dat neppe jarabaka. Ja. En dat bleek geen jarabaka te zijn, toch een andere vis te zijn. En ik denk dat dit hetzelfde is. Ja, denk ik. Maar ja, zeker weten doe ik niet. Maar zometeen als het gaar is, gaan we het weten. Wat ik bovenop mijn vis altijd zet, is eigenlijk ja, een beetje gember en een beetje zwarte peper. Zet ik er bovenop. En natuurlijk niet te vergeten de maggi-blokjes. Ja. Eerst een beetje gember er bovenop. Ja. En de zwarte peper. Niet te veel. Nou mensen, het lijkt echt heerlijk hoor. Hey. God. De masala is echt goed. Nou, hij ruikt wel als jarabaka, dat wel. Maar oké, dat gaan we zo meteen wel zien. Als we aan het eten zijn. En als het zo is, dan is het weer hetzelfde met de vis. Dat neppe jarabaka wat ik vorige keer gehad had. Een bouillonblok ingezet. Echt een beetje bloedpoed. Ja toch mensen. Nou mensen, het ruikt ook echt heerlijk. Ruikt het. Ik ga er toch een beetje water bij doen. Ja. Want dan doe ik de mango in. Vandaar. Echt een zo. En daar heb ik wat water bij gedaan. En dan klapper op de vuurpijl en madame Jeanette. Ja toch?
Dat zit. Tita toch? Ja. Tita, dan is dat wat jij krijgt toch? Anders is het niet lekker. En dit laten we dus nu eventjes koken tot het water een beetje verdampt is. En dat het lekker smeuig is. Ja mensen, kijk. Het water is al een beetje verdampt. En hij ziet er echt lekker uit. Het ruikt ook heerlijk. Ja. Ik ga het peper niet stuk maken. Ja. Wat ik nog bovenop ga doen. Ja. Dat hoort in alle Surinaamse gerechten. En het is soepgroente. Het is veel geworden, maar oké. Nee. Ik weet het toch al niet op. En dat eten, en dat is nu nog even laten sudderen voor 5 minuten en het eten is klaar. Nou mensen, kijk, dit is het eindproduct, dit is klaar. En je begrijpt wel, ik heb heel veel trek gekregen. Dus we gaan dus lekker opscheppen en dan gaan we lekker proeven en dan kijken hoe het smaakt. Ja, oké. Nou kijk mensen, dit is het eindproduct. Lekker. Zie je mango, madame Jeanette en het vis.